Het bedrag dat afdroegen wordt aan het wetterskip voor bebouwde groen is de laatste jaren volle meer omheen gegaan als de laatste voor onbebouwde groen. En daar hebben vooral boeren profiet van, zo lijkt het. Net weer, zei de baas van het wetterskip. Als ondernemer, als agrariër betaalt hij ongeveer hetzelfde als wat hij 10 jaar geleden betaalde. Als burger en als huiseigenaar doet hij net zo goed mee in de stijging als elke andere burger en elke andere huiseigenaar. Het wetterskip moet zijn werk zelfs betalen voor het onderhoud van zeedieken en de bestrijding van muskusratten. Zaken niet vooral de burgers te goede komen. Het is logisch dat die direct voor betalen, vindt Van Erkeles. Maar Hessel Bauma van de partij Lagere Lasten Burger laat de schuld vooral bij de boeren die het wetter leeghouden willen. En dat moeten ze ook maar betalen, vindt hij. Die heeft het wetter en die te meer wetterruimte, dat wil hij. En daar hebben we mensen geen belang bij. Het zijn oergestelde, dat moet beroers. En dat moet op die boer verhellen worden? Ja, hij wil het net. Als die jongen een zware auto de dik uitgaan, maar ik een soort wegenbelasting betalen, een soort accijns. En die jongen op een fiets gaan, hoor je niks te betalen. Nou, dat systeem, zo moet je die naar landbouw ik. De onderzoekers in Grains denken dat de agrarische sector bij haar sterke organisaties het wetterskip zo goed bewerkt dat ze net genoeg betalen. Van Erkeles wil daar niet van weten. Hij had moeite met de commotie om een cijfer verzinnen. Ik vind dat er een enorme commotie ontstaat omdat de cijfers op een zodanige manier gepresenteerd worden dat er naar een bepaald doel van we gaan eens even de boeren in een kwaad daglicht stellen is toegeredeneerd. En dat is niet zo. Wij doen voor die boeren nog precies hetzelfde als 10 jaar geleden. En dan is het ook niet zo gek dat voor dat deeltje van hun bedrijf dat ze ook ongeveer hetzelfde betalen als 10 jaar geleden.